elkaar? Vader en dochter. Vader en dochter. En pap is in Den Hof bezig. Ja. De dochter zit en de kinderen zitten binnen. Welke kinger? De kleinkinderen. Die hebben Die hebben dat samen gedaan. Okito. Hallo. Ja, want die hebben vakantie, hè? Ja. Nee, dat betekent een ander Debbie, maar die heeft wel wat van man weg. Ja, dat klopt. Ja. Hoeveel is er? 12. Kinderen? Die van kinderen. Oh, twee. Een jongen en een meisje. Oké. En waar staat nou de oudste? Ja. Wie oud is er? 12. Oké. Oh nee, dan had ze over de leeftijd net. Heel goed. En die ander is? 9. Oh, en die zien hier bij opa? Ja, het woont die. Ik woon niet. Oh, die woont ze. Oh, opa Opa zie je. kan me in de tuin werken. Opa kan me even helpen. Debbie, wat moet er gebeuren? De ketel moet rood. Want er is wel kloor mee. Nee, dat kunnen we ook wel erin. Maar dat moet de ander door en het moet traag gaan. Oké. Achter is ze toch? Ah, jong. Ah. Dat is wel geen zaal in. Ja, dat weet ik. Ah. Hoi. Bas. Mick. Mick. Oké. En wie had een zusje? Femke. Femke. Oké. En die durft nou niet? Dat kun. Oh, die kunnen ook? Oh, wat leuk. Wat is het plan, opa? Gaan ze ook nog een beetje helpen? En ze hebben mij net geholpen. Ze gingen net even Even eten. eten. Dat is zo eten. Has ze nog geen spierpijn, Mick? Nee. Nee? Wat heeft ze tot nu toe gedaan? Een beetje met de bessen, een beetje keer en een stuk. Oké, dus opa doet het... Oh, sorry. Opa doet het zware werk en dit geldt het netjes. Ja. Oké. Zo moet dat. Ja. Hey, Debbie, dit zit in de zorg, Ja. zie ik. Leuk werk? Ja, heel leuk. Ik ben net terug. Dus sorry, is dat? Heeft ze de werkdagen al erop zitten? Ja, ik ben al klaar. Ja. Potverdikkie, het is net 1 uur geweest. Ja. Hoe laat begint ze dan? Om 7:15. En hoe laat stijgt ze dan op? 6:30. 6:30. Doet mama dich altijd wakker maken? Soms. Soms. Die werden vanzelf al wakker. Hey Mick, 12. Ja. Zit ze al op de grote school of nog niet? Ja. Ja? Brugklas? Ja. Hoe bevalt het? Goed. Ja? Nou, goeiedag. Ook een bekende? Oh. Gewoon de woont die voor. Oh, nee, oké. Wel van Münster geleden, hè? Ja. Een echte. En een echte. Oh, en Jan nog een echte? Ik ben verzitter. Van Zittert. Gewoon maar van 65 hier. Ah, ben ze dan nog steeds import hier in Münster geleden? Nee, toch niet. Of ben ze dan wel geaccepteerd? Ik ben wel geaccepteerd, joh. Oké. En hoe lang woont ze hier? Leven lang. Hij is hier geboren. Ja. Nee, ik bedoel hier. Ja, dat moet ik even vertellen. Ja, of 10. Nee, 15 jaar denk ik. Oké. Met z'n drieën. Maar eerst met z'n tweeën. Met z'n tweeën. Ja. En toen kwamen de kinderen. En toen kwamen de kinderen. Oké. Maar gaan de partner? Jawel, dat is nog niet hier, dat is nog werken. Dat kunnen we ook zo, denk ik. Lekker. Ik ben 12,5 jaar getrouwd nu, dus... Proficiat. Dank u. Is het al, ja, het is al of moet het nog gebeuren? Dat moet nog gebeuren. Wanneer is het een dag? 10 november. 10 november. Ja, 12,5 jaar. Dat moest ze eigenlijk, maar dat kent ze al vieren, hè? Dat wordt ook gevierd. 10 november. Ja, staat er dan een tent hier of zo? Of, Nou, nee, in het gemeenschapshuis hebben we dat. Echt hoor? Domme duur, hè? Dan verwacht ze nogal gaat, denk ik ook. Ja. Zien de uitnodigingen al de deur uit? Hoeveel lessen er verstuurd? Dat ze dat weten. Nou ja, een beetje een beeld te vormen van wie groeit het Ga je feest daar weer. 100 verstuurd? Oké. Veel afmeldingen? Nog niet. Nog geen één, hè? Jawel. Ik denk dat we er 90 krijgen, denk ik. Dat er die komen. Oké. Maar ze Muziek? kunnen nog afmelden. Hè. Muziek. Muziek. Zelf, hè. De shop hier. Ja? Mijn neef deed dat. Oké. Oh, handig.
En dan... Je hoeft toch maar op een knopje te doen. Ja. Nou, ja, niet. Hallo. Er zijn DJ's die verdienen miljoenen en miljoenen, hè? Ja, nee, maar hij doet maar op een knopje. Oh, hij is er een van de gewoon op het knopje dood. Oké. Hey, wat verheugt zich ook een beetje op het feest? Ik ben aan het feest. Wow. Alleen in het begin. In het begin even. Oh, in het begin even. Want? Moest ik op die naar bed of wat? Weet je niet. Die gaan bij een kennis lopen dan. Hè? Nou, een Schwanzes blijven die slapen. Oké. Tot 10:30 is toch wel een Schwanne tegen. Dat is voor iemand van 12. Is 10:30 een schone tijd. Hey, hoe bevalt het tegen op school? Goed. Ja? Was het niet even wennen? Ja, in het begin wel. Oké. Maar nu is ze die plekje gevonden. Ja. Heeft ze nieuwe vrienden gemaakt al? Hoe lief? Heeft ze nieuwe vrienden gemaakt in de klas? Ja. Leuk. Ja. Hoe ver moest ze naar school? Een kwartiertje fietsen nog gedaan. Oké. Dus dat kwartiertje is te doen. Ja. En gewoon er dan vanuit Münstergeleen ook van die groepen? Was ze met mij kan fietsen? Ja? Of is er immers ook van die oude klas mee overgegaan? Ja, 2. En dat horen eigenlijk al vrienden van dich. Ja. Wat vindt ze nog meer leuk om te doen in die vriendin? Is ze een voetballer of zo? Ja. En de eet toch ook vliegeren? Wat is dat? Over daar klimmen. Springen over auto's. Ja. Hey, maar dan, daar moest ze wel een topconditie voor hebben, hè? Waar kent ze hier in Münstergeleen een beetje freerunnen? Je moest dan zitten dan. Ja. Dat is een parkzitter. Ik weet het niet. Hoe heb ze dat gedaan? Wie ze dat boeten ging? Waar ook in zitters. Waar is een zitter? Hé, maar Debbie, dan zal er toch regelmatig wel eens een blauwe plek. Het vult met. Het vult met. Ook met armje gebroken of zo. Oh ja. Dat gebeurt hem op het springkussen. Oké, dus niet met het maar het is wel een actieveling. Sportieve jong. Ja. En goed met duimen trainen. Ja, voor goed dingen vast te kunnen houden. Hè. Ja, en gamen. Oké, wat FIFA? Heb ik wel gedaan. Oké. Wat is die favoriete game? Fortnite. Ah ja. Ja, dat is op dit En moment... Splatoon 2. Wat is het? Splatoon 2. Oké. Splatoon, is dat met heel veel scheten en zo? Nee, dat is meer met verf. Paintballen. Oh, paintballen. Oké. Hey, en voetballen? Ja, dat doen we ook. Die mensen gedaan. Wat voor positie speel ze? Normaal achterin. Centraal of linksback, rechtsback? Ja, nu linksback. Linksback. Maar doe ze als wel een topconditie hebben dan ook met voetballen, of niet? Ja. Want afgelopen zaterdag probeerde hij me sneller te zien, maar dat lukte niet. Kijk. En daar geniet zich dan van, hè? Ja. Ja. Opa, Ja? Duk langs de lijn. Ben je Ja, mee? ik ga wel kijken, joh. Ja? Als ik tijd heb, dan ben ik wel door, joh. Oké, en mam? Als ik niet hoef te werken, ben ik daar. Ja? Dan moet ik ook doorkomen, hè. Ja. Maar dan is opa natuurlijk trots. Als ze de kleinzoon ziet voetballen. Opa is altijd trots op de kinderen. Nee? Zo hoort zich dat ook. En opa kan ook rustig blijven langs de lijn. Ik geloof dat dat kwaken is. Nee? Dat ben ik niet. Nee. Ik heb het zelf zoveel verstand van voetballen. Dus of ze boete spelen, zo weet ik het niet. Echt niet? Nee, dat weet ik niet. Oh, dus je kijkt ook geen voetbal op televisie? Als het Nederlands elftal moet wel. Maar zo sporadisch. Het begint nu wat meer te komen. Vroeger niks, maar nu wat meer. Ik Dus heb als vanmorgen nog volleybal gekeken. Oh, de dames, hè? Ja, we hebben verloren. Verloren. Jammer. Ja. Ja. Met 3-1. Ja. Helaas. Jammer. En Debbie, bist je rustig langs de lijn als met Ik ben voetbal? rustig, ja. Of moet Je mam, hebt er ook of geen moet verstand mam van. ook rustig blijven langs de lijn? Ja. Vindt Mag ze je niks zeggen. het wel leuk als ze komen kijken? Ja. Dat heb ik meer
ja, hoe heet het? Hoe heet het ook weer? Zelfvertrouwen. Ja, dat. Ja. Je voelt zich toch een beetje gesteund, hè? Ja. Dus die is niet gaan alleen op het veld. Hoe gaat het in de competitie, Nick? Goed. Ja? Welke plek stond je? Dat weet ik niet. Dat weet ik eigenlijk wel, hè. Maar heb je er meer gewonnen dan verloren tot nu toe? Ja, Oké. dat wel. Dus in de top 4 ben ik dan. Ja, nou is het vandaag vrijdag. Wedstrijd wordt, morgen moesten voetballen, neem ik aan, of niet? Nou, Nee, geen door. geen door. Oh, Vakantie. ja, het is beker inhaal, geloof ik. Hè? Of zo, ja. Ja, toch, hè. De meesten hebben vakantie. Hè. Ja. Jammer als de vakantie weer voorbij is, maandag. Of Ik vind het zo erg. niet? Een week is lang genoeg, toch? Nou ja, er zijn nog kinderen die er ganz anders over denken. Die kennen de vakantie niet lang genoeg duren. Maar weet ze al wat ze wil zweren later? Nee. Nee? Weet opa al wat er wil weren later? Ik zou het niet weten. Nee, Hovenier! Hovenier. Ja. Ja, dit is ook mijn hobby. Maar dit doet je geer Ja, dus voor de kinderen. voor de dochter. Oh, kijk! Kijk! Door, kijk, ze zwaait toch even. Hallo Femke. Niet naar boete gekomen. Dat heb ik opgeruimd. Leuk. Hey, veel succes. Leuk dat we even mochten komen kletsen. In Münstergeleen, want daar worden we al veel te lang nimmer geweest. Ik denk, je gaat naar Pater Karel even. Zien we geweest? Oké. Ja. We zien even bij. Ja, als ze in Münstergeleen Was het naar Pater Karel? moesten ze even bij Pater Karel gaan kijken. Onze vriend. Ja, de vriend van Een Dulf. Münstergeleen en de wijde omtrek. Ja. Ja. Kom je er ook wel eens? Vieren door de vlaggenburger zeggen en alles. Oké. En ja, we doen altijd met de processie gewoon weer met als vereniging. Houdt voor het verkeer een beetje tegen. En zo gaat dat dan nu. En de vereniging is dan Gildemot. het Gilde. Ja, dat is een vereniging, allemaal vrijwilligers. En door het voor de kinderen. En Sinterklaas en halen. En zo gaat. Goed voor dorp. Goed voor het dorp. Goed voor dorp. Heel goed. Ik heb aan het einde eigenlijk nog maar één vraag. Of we nog even samen op de foto kunnen.